De ANWB verwacht deze week 20% meer pechgevallen. Kijk, met deze Opel in Haas is het mis. Wat is hier aan de hand? Nou, zou te horen en zegt hij doe het zelf maar. Hè? Ja, de starten doet hij niet meer. Lege accu's, beversen slotten en kapotte zekeringjes. Problemen dat een protte auto's met de krijen houden het vriest. Maar deze auto had weer een oorprobleem. Een stekkerke die wat oxideert weer. Ja, hele expensie van, nou, wat zal het worden, 2-3 mm. Maar hij loopt het mooi net. Meer geld, meer drukte en dus de inzet van tientallen extra meiwerkers. Nou ja, dat zal nog op hele haast er ook in. Het zal wel druk worden. Ja, dat jet erbij. Ben dat leuke dagen? Ja, dat zijn leuke dagen. Ik vind het mooie dagen. Deze auto kan in elk geval weer de dik op. Ja, dat is een petje af hoor. Dat is een grote klasse, een 10 met een griffel.